Wil een filmpje. Je gaat die strooi. Ongelooflijk. Ik schrik gewoon van, joh. Ongelooflijk, zeg. Oh, hier hebben ze zelfs wat versiering van het oranje. Nou, dat weer deze week goed nice natuurlijk, hè, van oranje. Hè? Dat is fantastisch. Tron naar de volgende ronde en we zitten echt maximaal lang in het toernooi. Want de volgende wedstrijd die is pas... Waar is dit trouwens? De volgende wedstrijd is natuurlijk pas 10e. En dat is voor mij een van de laatste wedstrijden. Dus dan zit je sowieso al langer in het toernooi. Is dat positief? Nee, want alles gewoon flink positief bezend. Hoi. Dus even shit. Wacht even. Huh? Ik weet het net. We zullen even de stad in. We zullen even zien bij de markt. Want de markt is op een speciaal plak. Hè. Dit weekend is er altijd goed is City Proms. Dat is een groot... Hoi! Ik moet me schrikkelen, die zei boe, die man in die witte Corsa, die niet slecht verdienen kan. Maar goed, deze week is dus City Proms dit weekend. Dat is met alweer muziek. En daarom is de markt verplaatst naar de Wurdenberdiek. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het altijd veel mooier als de markt op de Wurdenberdiek is, dan dat er op Wilhelminaplein is. Wilhelminaplein is misschien wel meer romte, maar qua sfeer zoek echt zeggen van Wurdenberdiek. Wie hier ook alleen nog heen west, ga je een paar kippenbouten kocht. Maar we gaan ook gewoon even zijn rondje neem ik hem even mee hoe de markt op de Wurdenberdiek inloopt. Die sfeervolle markt. Ik zal misschien met de meesten praten onderwijs. Ik kan net uitsluiten dat gebeurt. Dus we zullen even zien wat we ontreffen Jood op de markt op de Wurdenberdiek. Hoe vaak kan je Wurdenberdiek eigenlijk zeggen in de video? Nou, dat zullen we nu vinden. Ik zou zeggen, tel ze mij, stuur het aantal in en win een t-shirt. Hoe vaak zeg ik Wurdenberdiek in deze video? Kijk, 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 kijk. Je lacht in je brik op de Wurdenberdiek. Ah, leuk. Hoi. Hoi. Een aardige meestal, ja. Wat een aardige meestal. Je bent ook op de marktwester op de Wurdenberdiek. En dat is zo leuk. Oh ja, kom maar bij dit is een vervelende rotonde. Nou, ik ga gewoon de rotonde op en ik ren er gewoon op en dan zie wat wel wat er gebeurt. Nou, dan geven we nou de markt even op, jongens. Hier begint eraan. De markt. Let op, een leuke markt. Deze kan een leuke markt. Niet fietsen, afstappen naar UB. Oh. Dat had net iedereen zich doen. Je gaat het eigenlijk wel een beetje mis. Kijk, deze mevrouw blijft gewoon zitten. Ja, misschien het ons. Leuk. Wat mooi niet. Mooi kopje ook. Nou, we zullen eens even een slag hier over de merk hier. Het is hartstikke druk hier. Ja, maar zou het jou ook goed vallen? Het is hier flink druk hier. Ik ben een prutte meisje op deze hele leuke markt. Hier hebben we als eerste hier een groente- en fruitwinkel. Maar heel veel groentes en fruiten. Artisjokken. Dit artisjok. Ja, artisjokken. Wat een ding, joh. Ik is ook op pizza's doen, lekker dat. Ja, daarachter hier en een vrouw die door karton ontscoren. Je hebt het daar goed hoor. Zo. Ja. Nou, goeiedag meneer. Goeiedag Mag meneer. ik je wat Ik wil vragen? vragen, want ik weet niks. Je weet er niks? Ah, een beetje. Wat hebben we in de hand, hè? Wat hebben we in de hand? Nou, voor mij mandarijn, maar ik heb er geen verteld van. Is het een lekkere mandarijn? Nou, ik ben onderweg, maar ja, je komt met die camera aan, dus Ja. vertel ik met die mandarijn. Ja, nou ja, ik zou zeggen, nieuws een hap. Maar wat lekker? Ja. Nou, mevrouw zei het wat lekker. Oké. Dus die weet er meer van. En je vertrouwen je vrouw wel? Nou, af en toe. Ja, nee, dat is blindelings. Blindelings. Ja. Zelfs deze vertrouw ik. Ja, dit is een vrouw uit Ja, karton die ontscoren. vertrouwen. Jeetje, Ja. maar je al karton scoren? Ja, wat een werk, hè? Dit allemaal? Ja, dit allemaal. Nee, joh. Ja, echt. Hij is zo klaar. Het is zo klaar, dit. Ongelooflijk, hè. Wat een prudde. Ja, maar wat moet
te Ik liggen, kan hè? staan dat ik in karton weer zin. Ook een stukje. Hier, Oh, ja, kijk ook een dankjewel. stukje. Ja, ja, dan hou je in ieder geval je mond even dicht. Lekker ja. Dat klinkt lullig, maar ja. Ja, altijd laag. Smaakt goed, hè? Die kan je ook rustig in. Ja, ja, dat ja. is prima. Ik heb ze gekregen van haar. Ja, nou. Ja, en ik kreeg hem zo even van jou. Ongeveer. Het is wel echt een leuke markt. Dat zit er echt in een leuke markt, die actie, hoor. Dus, ja, ik denk maar goed dat er in Bies Maar zijn. dit is wel gezellig die markt hier. Ja, dat is gezellig, ja. Leuker dan op het Zeiland. Ja, dat zei ik ook direct, ja. Ik zei, het is toch wel leuk op een ding op het Zeiland, hoor, net. Meer sfeer, bij de Ja. winkel, met de winkels erbij. Ja, Dus prima, maar voor mij wel vaker. ja, Er ben een hele hoop die vinden dat, we staan liever hier. ja. De marktmeester, hè? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Sorry? Wat zei je, schat? Nee, wat zei je? Jij, wat zei je voor? Maar stil leven hier op de markt of leven we op het Zeiland? Ja? Ja, Oh, op het Zeiland. waarom dan? Veel meer klanditie. Ja, hè? Ja. Oh, ja? Apart, hè? Wij wel, we hebben allemaal vaste klanten, zeg maar. En die moeten nou eigenlijk wat zoeken. Ja, Dan moet ik oké. zeggen, dit is wel een vaste plekje voor Voor als er wat is. Ja, als er Ja, wat oké. Maar zie je wel hoe het verschil. op het plein is. Ja, Ja. ja, ja. Ja, Nou, ik zal je finishen, hè? Succes, Hey, hè? dankjewel. Ja, hetzelfde. Succes met karton. Nou, dankjewel, hè? Voor de Karton, gezelligheid. karton. Ja, goed bedankt, hè? Tot Tot later. ziens, hè? Later, hoi. We zullen een finishen, hè? Want anders komen we heel makkelijk natuurlijk niet door. Maar je shut moet de meeste mooie graan praten. Hier een praat, ze deel spul uit. Het is echt een leuke markt. Die een word te volgen zijn. En we zien wat en fruit alweer. Meloenen. Man, die karren ben het ondersleep meer. Zo volle fruit, hier. Banaan, appels, perziken. Denk ik tenminste. Ongelooflijk. Wat een mooie markt. Wat een leuke markt is dit dan. Hè? Zie je net? Nou, dat is ook zo. Ja, net? Dan mag je direct uit die graag komen. Ja, je mag hier graag komen, maar ga je nog even de markt op het Zeiland of even de markt hier op de Wurmerdiek? Nee, we hebben ook op het Ceylon, alleen de dagen nog cityproms, muziek. Oh ja, ja. Vandaar dat hier de markt is. Ja, maar vind je het leuker hier of op het Zeiland? Dit is op zich heel goed, alleen wij maken het nou zo ziek hier. Op het Ceylon weten we precies altijd waar we heen gaan. Ja, dat snap ik wel. Ja. Want je zit daar kijk even anders, hè? Ja, dus. Maar daarom show je soms weer even wat nice. Dus Ja, het is dat net is zo ook wel slim. zijn verandering van spijs tot eten, hè, zei ze dan. Ja. Nou, we zijn verder. Ja. Oeh, dat roept echt goed. Wat is dat nou? Ik roep de lompias. De lompias. Hoi. Ben jij de Frieske vlogger? Ja, ik ben de Friese vlogger. En waar ben je toen? Hoi, ik ben Eduard, de Friese vlogger. En wie ben jij? Ik ben Stacy. Stacy. Ja, Hoi. En hoe is het met jou, Stacy? gaat het goed met Ja, jou? ja, heel goed. Ja. Heb je al vakantie? Nee, ik heb nu nog 2 weken naar school. Oh, 2 weken. Oké. Nou, wat vind je van de markt hier? Nou, een beetje druk. Een beetje Oh. overprikkeld tussen. Oh, je Ja. bent een beetje overprikkeld. Ja. Oké, maar dan moet je misschien straks even in de prikkelarm, hoe moet ik het zeggen? Nou, ik ga nu onderweg naar huis, dus Oh, oké. Nou, dan kun je lekker rustig aan. Lekker rustig weekend. ja. Oké, nou, succes hè. Hoi. Hier is de hoedenkeep hier, de hoedenman of zo. De hoedenman. Hoedenman, brillenman, broodjesman. Zie ik het ballen krijgen hier, misschien ooieballen. Wat een ballen. Ballen. Ja, bij de ballen is goed verkocht, Choco. Net alle ballen. Ballen. Met een nieuwe ballen. Hoi, goeie hè? Hoi, hoe is het met jou mevrouw? Ja, goed. Oh ja, goed ook. Zo, hier heb ik maar zien, hier. Ik al weer fruit en groente. Het is gewoon een gezonde markt dit. Heel gezond. Hallo meneer. Zo'n hele gezonde markt hier met alweer zo'n dingen. We zijn misschien. Maar goed, het leuke hiervan is dus dat ja, de marktkraams is ook weer de winkels in de buurt. Hè. Hier ben ik gewoon de winkels van de Wurmerdiek. En dan ga je hier gewoon weer in worden kaasboer van de markt. Weide biokaas. Of telefoonhoesjes. Die gaan ze hier. En hier riappels, heel veel riappels. Riappels, ik wil er in Friesland nog 30 worden binnen voor riappels, jerpels. Riappels, jerpels en zo. Maar... Wat zei ze, mevrouw? Riappels of wat zei ze? Hè? Wat zei ze, in riappels? Aardappelen. Aardappels? Ja. Dat is geen Fries.
Nee, dat is geen Fries, nee. Jo, spreek ik in Fries? Jawel, maar het is niet van huis uit dat ik het heb leren spreken. Nee, maar het verstaat heel goed en ik kan het ook lezen. En u zegt gewoon aardappel Ik dus? zeg gewoon aardappelen. Geen rappels, jerpels, ierpels. Wat ik maar zeggen zal je. Oh, ik ga een YouTube kanaal, hier de Frieske Vlogger. Oh, Ik ren hier even hoe de markt, ik praat even met mensen. Ja. Ja, nou veel plezier hè. ja, ook hoor. En de wissipels neem ik gewoon, Dat toch? is super. Ja, Ja, nee. dat vind ik mooi, hè? Ja. Misschien ging deze meneer nog even vragen wat er aan het pleren is maar zijn handel, want die is nou een prut bien omgekeerd, denk ik. Zo verkeerd nooit bien. Dan hebben we Jimmy Euro ook nog. Die zit nog een pakje dubbel frisje op. Hey Jimmy, jongen. Nou, we zullen even jaren bij deze meneer. We zullen even jaren wat die man zijn rappels zei. Misschien praten we wel heel net zijn rappels, want die zei ik niet waarom. Dat ken je natuurlijk ook nog. Ja. Bonen en erwten. Dat is een watje. Kijk, dat is gewoon fijn. Hè? Friese koolzaadolie, kun je dat keertje. Zelf fles meenemen en tappen uit vat. Het zou beter zijn dan olijfolie. Olijfolie is weer heel duur, hè? Dat is ook 10 euro de liter. Hallo meneer, mag ik Jood vregen? Ja? Wat zei je Joodje in rappels? Oh, ik ben Waldpik, ik ben een rappelman. Je zegt rappels? Ja. Dat ben ik al horen worden, niet voor Ja, rappels. eerpels en Ja. ja. Wat jij jou je zaal hoor. Ja, ik zit altijd een vraag of ik nooit een eind denk. Als ik wat oorzet denk van nou je bent er net beter. Ja nou, dat was net de goede kant van Friesland. En een vraag, want je had je verkeerd je Friese koolzaadolie. Ja. Maar is dat keer verbakken broek of ben je dat voor? Ja, ja, hè? verbakken en salades, ja. Is dat beter dan olijfolie of? Maar dat komt hierbij. Ja, dat is ja, in die Dat zin praat beter. Fries. Ja, Ja. ik heb Friese Alleen dat praten. komt uit zijn bier bij. Dat is iets oud Fries dan Waldpik Fries. Ja, Maar dat dat is wel is, weer, ja. ja, Ja, dat ja, is wel ja. biologisch stil, dus er zit geen rommel op. Nee, dat is zo. En je kan ook gewoon met bakken en braden dus? Ja. Oké. Maar het kan net frituur, tot 180 graden. Kan het. Ah, ja. En anders valt het uit van. Want de olijfolie is natuurlijk nogal prijzig. Ja, dat is duurlijk. Ja. Maar er is Ja. nog veel dikker duur. Ik weet een tientje de liter. Ja, als het zelf meeneemt, kan staap je 10 liter. Ja, Ja. Nou, misschien kan ik geen flessen bij maar oh, je hebt ook fles. Is altijd, is altijd Ken zijn muziekje een keer, hè? Na volgende keer neem ik het allemaal in mij. Nou, mooi. Nou, goed zijn, succes hè? Oké, hoi. Even verder zien. Nou, koolzaadolie, ja, dat heb ik net. Kom ik een oude werkenbrieder denk ik wel net. Die ga ik net. Of cinnablomwalje. Cinnablomwalje. Oh, zo hier. Nou, dan hebben we hier weer een green te zagen. Wat zit een green en vooruitzak? Ja, dat komt weer in beeld, ja. Het is nog een green te keertje. Oh. Sorry. Hier ben nutten. Je kan nutten krijgen. Oh, je net. Nutten, lekkere nutten. Nutten, nog meer nutten. Hier hebben we ballen. Soepenballen. Friese dumkes. Extra soort van echte Friese soepenballen. Hoe kun je mij nou vergeten? Friese dumkes. Echt een Friese lekkernij. Hele volle soepenballen. Hele volle soepenballen. Stoffen. Brillen. Heel veel zinnenbrillen. Oh. Wat bloed. Zinnenbrillen. Hoi. Klingen. Kijk even. Klingen. Klingen. Ja, dat is zo'n rare geloerd nou en toe. Hey, goeiedag jongen. Hoi. God nabij, deze meneer die had een ding van de God zoeken. God nabij? Dit is God nabij, ja. God kwam meer dan 58 jaar waarom voor het eerst van mij van boven. En dat iedereen in de Rooms-Katholieke Kerk de goddelijke verlosser genaamd. God weer er, Jezus weer er, een jeugdige Jezus. Ja. En God liet de duivel van mij komen. Ik was bijna 6 jaar oud toen dat gebeurde, ja. Oh, je had zelfs mij maken. Ja, dat maakte ik mij toen ik bijna 6 jaar oud weer voor het eerst in die kerk kwam. Ja, hè? En toen ik 18 weer kwam er weg van boven en dat iedereen in de hoofdstritten van Oerter, mijn geboortedorp.
bij een oude bakkerij. Dat kan maar ook. Daar kocht ik snopwoord uit een automaat, Ja. op een snijden en dat mocht wel. En toen ik dat lukje dicht die, toen stier God naast me aan mijn rechterhand en we zagen hoe de hand van de bakkersvrouw naar snopwoord in de automaat die. En toen had ik hem zeggen, door gaat bij me. En hij praatte in de geest met haar. En toen eruit praatte weer recht het woord tot me. En toen zei Jimmy, dit mag je weten, geen geld snijden, daar ben ik op zien. Nou, hij zei het vriendelijk, want God is een vriendelijke man. Nou, en om de verkondiging hoort te maken, dan komen we hier, Ja. wie God nabij. In 2010, toen raap er uit de lof naar mij, do wist het. Ja, ik wist het wel. Maar ik raap bij waarom, ik ben geen prediker, dat weet je ik wel, dat wordt niks met mij. Maar ik ken wel een website van jou, meisje. Oh, En dat is godnabij.nl worden. En daar kan je lezen tot in detail wat ik net verkondigen had. En je kan daarmee mag je vertellen, mag je hem alle keer vertellen Maar, dat God er is en dat, ja. dat zij ook in deze tijd zich nog openbaren aan mensen. maar toen je zei, zie je, wie een schrok je dan net heel bot, want ik voel ook wel uit het zeggen, ik denk telkens benauwd eigenlijk, aan het jokken, maar aan het jokken, dan lig ik benauwd worden. Nee, nou, je kan me in openbaring tot in detail lezen hoe dat gaat. Maar ik kan daar wel van zeggen dat toen hij van boven kwam, toen werd het voor mij als heel gewoon. Dat weet ik nog. Dat in die later krijg je die belevenis waarom. Vooral in 2010, toen kreeg ik al die belevenissen waarom van al die visioenen die ik een miljoen had. En ik moet erbij zeggen, het weer voor mij gewoon. En als mens zijn. En wat is jouw doel nou dan? Want je staat op een markt met een, met godnabij.nl. Ja. Wat Nou. wil je nou dan bereiken? Nou, het bereik is vrij duidelijk. Natuurlijk, mensen natuurlijk maken dat zij er binnen. Ja. Maar natuurlijk, ik de boodschap verkondigen zoals over corona, het griepvirus corona. De mensen die hier in Leeuwarden en in Drachten, die weten dat ik altijd een roppen had sinds 2020. Gods antwoord op het griepvirus corona lezen je op de laatste pagina, want dat moest ik zeggen, de laatste pagina van godnabij.nl. En daar leert God jou nog steeds weten dat ze alle je voorlicht hebben over corona. En dat God, deze regeringen die hier aan mij dienen ha, en moedwillig aan mij dienen ha, dat hij die om 4 werken zal. En dat is in de nabije toekomst zal dat gebeuren. God zal deze wereld hervormen. En deze mensen zullen hun verantwoordelijkheid afleggen bij hem. En dat is wat er gebeuren wil. Dat is een van de boodschappen die God hem wil. Nou ja, succes dan in elk geval maar. Nou, ik wens je ook Gods vrede en een hele goede dag. Nou, dank u wel. Dank je. Ja. Wat zeg je, hoi. Dat gebeurt hier al je nice een shop. God nabij, maar het is dus echt nabij. Want je kent wat sierscape hier. Oh, ik zal even dit eraan halen. Zo. Siers, haaien. Voor de haaien kun je dat keepje. Oftewel een soort zuivelkraam, zou je zeggen kunnen. Hè? Hier is kebab. Of ja, kebab. Hier een kebabkeepje. Helemaal honger inmiddels. Daar hebben we stroopwafels. Glutenvrije stroopwafels. Oei. Ik ben bekend persoon hier. Ja, jij dat, jongen. We lopen je snel voorbij. Ja, dat weet je. Dat maakt ons niks uit. Nou, succes hè. Kijk even nergens op. Nee. Lekkere stroopwafels hier. Nog meer nutten. Ah, goeie. Nog meer nutten. Heel veel nutten. Nutten. Wat zei het? Zeg dat groente? Griente. Griente? Ja, griente. Oh, ik ben niet zo'n Friese. Ben je net van een griente? Nou ja, heb ik weer wat leerd je. Ja, griente. Dat ben je geweldig. Ja, dank u wel. Jo, echt. Nou, dankjewel. Hey, hoi. Zei je vrouw nooit? Nee. Nee. Hier een vis. Je kan lekker vis krijgen. Kibbeling ken je, Rieters ook wel. Een beetje lekker smult hier. En de kibbeling. Lekker bekken. Hier had ik vanmiddag nog kippen gekocht. Bouten. Kippenbouten. Mag ik je handtekening? Hè? Mag ik je handtekening? Jawel, maar ga net een pen. Nee, helaas niet bij me. Heb je geen pen bij je? Nee. Ik wil hem op de telefoon, dan maak ik op de telefoon zo een Ja, dat kan ook wel. Kan dat? Ik heb geen idee.
Ja, denk het wel. Even kijken hoor. Ken ik weet niet, ken dat? Geen idee. Huh? Ik denk het wel. Hoe denk je het wel? En waar ben je ook? Wat zei je? Waar ben je ook? Ik ben in Jesterwolde. Voor het eerste woorden? Ja. Oh, wat leuk. Ja, zeker wel. Een stagiaire en bij je stage, die komt ook uit de Oosterwolde. Ja? Ja? Oh, dat is wel mooi. Ja, toch? Zeker wel. Nou, zeker. Oh, ik kan tekenen? Ja, maar ja, zeker. Een handtekening. Ik vind ik hak een hand. Wat voor handtekening hak ik wel? Oh ja. Dat is een nijteken. Ik zet hem. Zo? Oh, geweldig hier. Dankjewel. Ja, net dan. Nou. Ja. Super. Bedankt hè. Hey, box. Verdomme. Graag gedaan. Oké jongen. Nou, fijne dag nog hè. Dankjewel. En Doe ik en dus de groep niet eerst te worden. Ja, zal ik doen. Oké jongen. Hoi. Ja hoor. Dan gaan we eerst naar een van de markt hier. Wat hebben we hier nog meer hier? Dit ben alweer. Dit is thee. Thee. Hier Bart vorige week hop kocht. Hop. Ah, goeie hè? Goeie. Hier de hop kocht. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Ja. Hier ben kaarten of zo. Kaarten, denk ik. Kaarten. Kaarten en horen snuisterijen. Ah, goeie mevrouw. Ja, je bent een spannend verkeertje? Ja. Ja, wat? Ja, gaat goed. Ja, wat hij zelf verkocht hoort? Vooral heel veel sleutelhangers. Sleutelhangers? Ja. Oh, is dat een nieuwe rage? Ja, daar hebben we helemaal nieuws hip. Oh ja. Met Stitch en met Mario en Pokémon en noem ze allemaal maar op. Oh ja, oh leuk. Dus dat is helemaal leuk. Dat is helemaal hip. Ja. En veel hobby natuurlijk. Want de markt is nu hier natuurlijk, hè? Ja. Dit is dan een nieuwe stad, hè? Maar is dat beter dan op het Zeiland? Nee. Nee, waarom niet dan? Nee, dit is helemaal niet fijn. Nee, hè? Nee, je mag je bus er niet bij hebben, dus je hebt gewoon extra veel werk. Iedereen heeft daar heel last van. Je moet heel veel alles eruit halen, want je kan hem gewoon niet houden hier. Dus ik ben blij dat we volgende week weer gewoon lekker op ons eigen plekje staan. Ja, hè, want ik vind het wel sfeervol hier zo. Ja, dat hoor ik ook een heleboel. Het is een beetje wisselvallig. De ene vindt het leuker en de andere die zegt nee, het is het toch niet. Nee, u bent dus niet direct fan. Nee, ik ben geen fan. Zal ik het zo zeggen, voor de markt, de marktpersoon die iets verkoopt, is het minder? Ja. Oh, ja. Okay. Ja, je hebt gewoon veel meer werk. Ja, veel meer werk. Ja, Ja. ja. Maar, minder verkoop ook? Dat maakt er niets van uit? Nee, dat gaat eigenlijk wel, dat is wel aardig hetzelfde. Okay. De mensen die weten hier wel te vinden. Ik heb heel veel vaste klanten, dus die komen eigenlijk iedere week wel gewoon terug. En hoeveel lumpia's heb je inmiddels al gehad? Want je staat nul. echt wel in de geur hier. Ik sta flink in de geur hier. Oh, lust geen lumpia's. Ik sta echt in de geur van. Ik denk van, nou, een lumpia. Ja. Nee, dus geen één. Okay. Het is wel druk bij er. Ja, ik zou net zeggen, ja. Jongen, ik zie je een lumpia. Nou, bedankt, hè. Succes toch, hè. Fijn weekend, hè? Ja, hetzelfde. Hoi. Ik steer vlak bij de Vietnamese lumpia's hier. Ik stil heel veel in die geur. Lekker, hè. Lekker. Oh, ik vind de oerkant eigenlijk. Zie je, ben ik een blom. Kijk je wat heb je? Blommen, heel veel blommen. Blommen. Wat voor blommen. Hier zijn nog riemen en bretels en orendingen. Zonder gesp. Patat. Een patata. Belgische friet. Hier heb ik nog een broodje hamburger speciaal hier. Dat je het ook nog krijgen voor het hongergast. Een lekkere trek. Een lekkere trek. Ja. Ja. Nou, wat een gezellig idee allemaal. Hoi. Honing. Huning, is ik even huning. Huning. Nou, hier nog meer de gezonde vitamineman. De gezonde vitamineman. Kijk, ongezond vitamineman, hè? Ik weet het net. Hier, stofzoekersekken. Stofzoekerpoeden. Puut. Oh, je fruit hier. Wat dan de fruit? Hier gaan we naar de Pakistaanse keuken hier. De Pakistaanse keuken van Friesland. Een soort heel oorswees dan de Pakistaanse keuken van Grains. Hier, visk. Heel veel visk. Nog meer visk. Visk, verse vis. Frituurde vis. Horenvis. Visken. En dan even zien. Het rent ook wel aardig veel trooien, hè? Ik zie ook hier dat hier dus nog wat verder op een nijst staat.
Hoi. Wat zo hier keer is echt nog wel del. Zie je? Zie maar zien. Dan hier verder. Oh. Dit hier wat krapjes. Weet je. Dat hier een beetje krapjes hier, maar dan ga je hier dus echt nog wel een heel stuk van de Nijstad. Maar dan ben de kraam dus naar de andere kant gericht van de winkels. Dus dan ben de kraam. Oh, ze ken ik wel een sarre. Misschien het beter. Zo, dan kun je het beter zien. Zo, hier, zinnebril. Wat is dit dan? Dit is de koeken en... Oh ja, baardiekoeken en guai. Hou zo gewoon. Zo'n koek had ik vanmorgen gewoon, niet lekker. Lekkere koek, ja of niks. Hier, croissants. Croissants. Een weekendmix. Mooie brilletjes. Lekker hoor. Zo. Nou, maar ze zien, wat een spul je net. Wat dan wordt hier al hier. En dan gaan we nemen streetfood uit Indonesië. Streetfood uit Indonesië. Goed. Wat doe je meneer? Ben je skipper? Ja. Ja? Ja. Captain zo gewoon. Ja, nou ja. Ja toch, captain? Dat zit er wel hoor, ja. Ja, ik heb hem correct af, maar ik ben al vol langer schip. Ja, hè? Ja. En waar vaar je op dan? Ik vaar op de rondvaartboot de Vlinderbalg. De hoe? Nee. Vlinderbalg. De Vlinderbalg? Vlinderbalg. Vlinderbalg. In Oost-Mahar. Ja, Ja, een rondvaartboot. Oké. Maar ik ben nooit met Lieseboortje de tweede aan op vakantie. Oh. Zo. 1 dag. Nou, mooi. Vakantie voor een dag. Ja. Ik ben niet van trouwens hoe de schouder heen. Ja, een matje voor in een stuurhut. Oh, zo, ja. Hoe waar is boot gerelateerd, ja, gewoon. Alles, ja. Ja, succes. erbij. Dat zal jij, ja. Komt uit het water. Ding voor op het water, ding uit het water. Ja, dat gaat het. Ja. Ja, nou ja, dat je het zo dat je het gebruikt. Ja, dat zie je. Heel veel zie je. Heel veel zie je. De lentemelange. Wjast. Heel veel wjast. Hoi. Shit, wat gaan we hier? Klein. Broeken. Heel veel broeken. beter beter. Shirts. Broeken. beter Rokken. Jurken. Shirts. Truien. Ja, mooie shirts met hoen. Ik denk dat het een hoen is, toch? Ja. Een hoen. Mooie shirts met poezen. Zo. Shirts met poezen. Vesten of truien met poezen pootjes. Ik denk al, ja. Hier. God. Oh, God. Hoi. Oh, dat zie je. Nou, meneer Klein, wat een Klein alweer. Oh ja, dan komen we hier bij de beste God. Zo. Hoenenkoekjes. Hoenenkoekjes, hoenenbal, orenhoenending. Wat een hoenending. Hè? Er zijn heel veel hoenending verkeerd hier. Heb je ook een hoen? Nee. Nee? Moet je een hoen hebben? Nee. Oké. Heb je niks met hoenen? Nee. Nee? Je bent net een hoenenman. Het enige beestje wat ik leuk vind is een goudvis. Een goudvis, oh, je bent weer van een goudvis. Die houdt zo'n waffel. Ja, die zei het net vol. Ja, de bekwollers hier, maar er komt weinig uit. Hier, een Nuten weer. Nuten. Gewoon terugkeren het thema Nuten. De EK-mix. De EK-mix. De ondernemers springen weer handig in op het eindtoernooi. Je nam in een grote maatje net. Koop je deal? Nee, ga ik net zien. Nee, het houdt hierop. Het houdt hierop, mensen. Dit is het einde van de markt. Zo. Klein, we eindigen met klein.
Eén keer met klein. Zo. Klein. En dan gaat het op. Hier. Gaat hier op. Voorbij. Het is voorbij. Niks meer. Jongens, dan rennen we nog even naar het Zeiland, waar dus Oostermarkt is. Dan kunnen we een schijn warm hotel, dus geen markt is, want daar zit een podium. Een podium. Hoi Mike, hoi. Ik ga via de Doelensteeg. Dan kunnen we even naar het Zeiland. Oftewel, het Wilhelminaplein, het Zeiland. Ja. Zo. Van net 40 trouwens door ik Joen. Dan mag nog even op die filmpje. Dat sowieso. Ja. Zo, even naar het Zeiland. Dat kan omdraaien. We zijn in de Volgens mij mag dat niet meer. Hier heb ik al wat. Misschien ben je wel begonnen met muziek. Zullen we de soundcheck wezen? Is je echt live aan het zongen of weer gewoon een opname? Oh, heb je haar al gezien? Hè? Ze heeft een stem als een dijk. Hè? Oh, nee. Zingen. Oh. Ja, oh, nou ja, ik ga ook even die kant op hoor. Hoe geweldig is het leven? Ja, goed hoor, met jou dan. Beter dan best. Okay. En als je dan nu gaat zeggen dat kan helemaal niet, want dat bestaat niet, dan heb ik dat zojuist uitgevonden. Oké. Nou, super. Dat level, weet Ja. je wel? Entheos Creation noem ik het. Het is het. Entheos betekent E-N-T-H-E-O-S. Betekent in je goddelijke gevoel. Oh, daar zit jij nu in? Zijn. Jij zit nu in een goddelijke gevoel. Dat is mijn laatste, want toen dacht ik aan hyperhigh en toen dacht ik aan liefde Ja. en dergelijke, maar dit is gewoon Je zit nu in een goddelijke zijn. gevoel. In mijn Oh, god, ja. super. Als Fijn weekend. Dat is toch ook zo. Ik moet even verder, Oh, ja, anders praat ik wel, ja, dat is waar. Hey, hoi. Nee, ik denk dat ze wel aan het spelen. Ah, hoor je daar meneer? Nou, wat is het? Dat is hier, dat is dit weekend. Feest. Maar goeiedag. Je komt van het weekend ook even bij de City Proms? Nou, zo zou ik kennen. Zo ken jij of weet je ook nog net? Nee, weet ik niet. Nee? Heb je kaarten? Wat zei je? Heb je kaarten? Nee, ik heb geen kaart. Maar ja, kaarten, ik weet niet hoe het werkt eigenlijk nog. Ik zit er heel hier benut, ik verwaas die van net. Je Maar toch ik weet van- niet. Dat weet ik niet. Wat zit er meer nu? Wat is dit? Oh, een helikopter. City Proms, nee, ik wist dat het weer en we fietsen net even om. We zeggen wat er nou weer. Ja. Ik get het wel. Ik denk, is het al begonnen dan? Maar dat vond ik nog net, hè? Nee, ja, dus ik krijg al wat, maar het ligt er net op dat het begonnen is. Nee. 8 uur zei die man krijgt. Oh, 8 uur, jongen? Met die rolstoel, ja. Die man met die rolstoel. Oh, ja, die man had een van de HBO zat denk ik. Een multifunctionele rolstoel. Dat was dan een NFR. Net een NFC, maar een NFR. Ja, Nou, prima. We zullen het zien. ja, zeker goed. Nou, fijn weekend. Nog een weekend. Succes. Waar vinden we dit? De YouTube-kanaal, het Friese Vlogger. Ik had trouwens kaartjes, maar dat heb ik net niet. Zo Ja, dat is handig, hè? Dat is handig, hè? Dan haal je kaartje en hij is net bio. Nee. Nee, sorry, dat is net best. Dan haak ik hem. Ja, Google het maar. Dan kom je er wel. Ja, nou, ontzettend hè? Hey, goeiedag. Hoi, hetzelfde. Hoi.
Dan mag ik even zien, dan kan je eromheen rennen, denk ik. Met het podium. Oh ja, hier is je. Flink podium maar dingen en zo wat nog meer verder heen. En zo verder heen. Nou, dan rennen we gewoon even waarom deze kant uit heen. Dan komen we eigenlijk weer te begin. We hebben begonnen binnen met deze vloggerij. Waar is die hond? Met deze vloggerij. Maar ik ben niet deeg. Waar is je hond? De hond? Nou. Maar ik moet toch over de markt. Ik wil een stuk kaas halen. Hond? Er is een hond kwijt. Harimus. Ja, nou ja, hier. Dan ben we hier ergens. Hier is City Proms. City Proms. City Proms. I wanna go to City Proms. City Proms. Wat een aardig. Hans Brolsma. Oh ja, het waait wat. Die mevrouw waait ik al hard voort. Dan ga je wat langer hier. Ik ga niet lang hier, dat scheelt. Het waait betekent voort. Hey. Hé. Ja, dit weet eigenlijk wel, denk ik, zo'n beetje. Want er moet nog in één keer iets heel spannends gebeuren. Dat in één keer heel veel wat spannends gebeurt. Hey jongen! Gillian! Je er, hè? Hoe bliksem op één kant. Gillian, ja, daar ga ik in de band zitten. Ik ga met Gillian in de band zitten, heel goede bassist. Hele goede bassist. Dat is waar eenmaal. In de popbunker hier in Ljouwbeek nog wel. Repeteren. Af en toe speel je ergens. En Brovilla. Fluitje naar hier. Of niks, wat lawaai moet ik zeggen. Hoi. Is niet veel aan, denk ik. Dit is een rammer. Sites. Ja. Ja, er gebeurt ook verder niks meer, hè. Maar je weet het soms net, hè, wat er aan gebeurt hier. Hoi. Handhaving. De handhaving. Dat zullen we nou wat bij handhaven. Maar dan eindigen bij dit mooie rotondetje hier. Het is een prachtige rotonde. Prachtig. Wat een mooie rotonde. Mooie rotonde, ja. Prachtig. Oh, bliksem. Rotonde. Maar goeie. Rotonde.
Vond het een leuke video. Dan toen nog even. Als mensen en abonneer dan op de Visgevonden. Doe het maar gewoon. Doe het maar. Doe het maar gewoon. Dus is het meer eeuwig dankbaar wijze. Doe het maar. Ja, doe het maar. Ja, doe het maar. Doe het maar gewoon. Dus is het meer eeuwig dankbaar wijze. Doe het maar gewoon, dus is het meer eeuwig dankbaar wijze. Hoi. Dus is het mij eeuwig dankbaar wijze. Ja, joh. Geen, je had heel uur water onder de gast onderweg, joh. We die scooter die dadelijk deel komt, die had. Let maar op, die had aan de heel water gast onderweg. Zo. Is het zo? Ja, dat was zo opvallend, man. Ja, dit is het einde. This is the end, my only friend, the end. Spannend om eerst deel erin. Oh, dankjewel. Zo, ciao, doei, hoi.